We zijn hier gezellig altijd samen. Ja, kijk, altijd de woensdagmiddag. Vast tarief. Het zijn allemaal de vaststation, de vrijwilligers en ik een beetje bij de inboedeldingen. Dat is goed. Dat vult gewoon elkaar aan. Dat is net wie die man van Paul. Ik ben normaal eigenlijk altijd op woensdagmiddag alleen hier. Maar ik kom hier met zoveel plezier. Ik vind het hier, geweldig. Ja, kijk eens eigenlijk ook bijna langs hier. Dat is, meer dan 10 jaar hier. We hadden gezocht van, eigenlijk vinden we wel heel erg leuk als het een heel huis is. Waar dieren zien en toen was dit net geopend en die was nog 1 plek vrij. En toen hadden we zoiets van, dan gaan we weer bellen. En toen waren de ineens, ging dat door. Ja, dat was wel even een dingetje natuurlijk. Hè? Dus kijk, was 27 jaar thuis geweest. Dat was echt een dingetje. Maar ik heb vanaf dag 1 dat ik hier binnenkom, heb ik me geen thuis gevoeld. Die liedjes die zijn zo kort. Als er 's morgens gaat eerst met kijkt, dan weet ik dat 10 minuten later. Of ik moet niet op de app kijken bijvoorbeeld. Iedereen, alle elders hebben sleutels. En toen komen ze binnen, pak ze een tas koffie en dan is gewoon lekker die ding. Soms zitten we 1 uur samen op de kamer, dan zien we gaan praten. Ik heb dat niet breiwerk bij mij. Dan zit ik naar een tenniswedstrijd te kijken, dan heb ik mijn breiwerk, dan moet ik gewoon gaan zitten breien. Ze zeggen altijd, hier, de lamme leert de blinden lopen. Ja, dat is, als ik zie ook wie ze met kijk, ja, daar wordt ook overal bij betrokken. Hè. Dat is echt een van de, ja. En ook de ouders onder elkaar, dat is ook heel erg leuk. Ja. Met mijn familie hebben we dan eindelijk van de maand komen we allemaal bijeen. We zien elkaar heel druk, maar eindelijk van de maand zien we weer met het gezin allemaal bijeen. En dan hebben we eerst mogen we een klaagronde hebben. Dat is heel fijn. Iedereen zegt even wat er vult, wat er niet vult. En dan zien we allemaal kleur en dan zeggen ze, kijk. En ik, mam, ik heb niks. Ik zeg, wie fijn is het als ze dat kan zeggen. Toch?